Ding dong. Ja, waar is daar? Goedemorgen buurvrouw, ik ben Frank de Boer, ik kom even kennis maken. De boer, nee, maar dat kent dan, hè. Er is geen plakje van een boer. Ik ben Frank de Boer buurvrouw, ik ben topvoetballer. Wat zijn jou? Een topvoetballer. Jouw deed, kom maar in. Ja, ik doe de klomp even uit, buurvrouw, de voetbalklompen doe ik even uit. Ja, dat is mooi. Ja, zeker. Zo. Nou, je bent een aardig atletisch man. Oh, nou. Die heeft de kennis zo, buurvrouw, je zit er meteen bij. Ik dacht, ik kom even mijn naastenliefde even betonen. Nou, dat is een aardig grappig, joh, zeker. Ja, maar je... Nee, ik vind me best, hè. Nee, dat zou niet. Nee. Maar buurvrouw, je luistert hele rare dingen tegenwoordig. Ja, nee, zo'n rare ding. Nou, dat de buurvrouw al 20 jaar dood in huis leeft. Nou, dat geldt net van mij, hoor. Buurvrouw heeft Ja. de stoffer er nog niet op zitten, denk ik. Nee, ik krijg wel vaak visite van zielziekers en zo, dat vind ik wel mooi. Ja. Ja, en een beetje cultuur bijbrengen, zei. Oh, ja, nee. Sing Pharma. Ja, is ook zo wat, zwarma is lekker. Lekker. Ja, zeker. Buurvrouw, bestel je het brommetje wel eens aan de deur? Wat zou jou? Bestel je de brommetje wel eens aan de deur? Brommetje? buurvrouw? Ja, nee, maar die hier op de fiets in de baan, hè? Oh. Ja, nee. Een fietsakorie. Ja, ik Ja. ken dat hier, hè. Maar ja, ik heb wel een beetje koud uit aan het krijgen. Ja. Warm aanbevolen. Ja, warm, ja. Ik heb een Megatron, nou, zien we nog, zo scheelt. Die is al heel oud. De Kroon-magnetron mens had al, die warmde al zijn prakkie op. Ja. En Maar je bent wel een beetje geleerd zeker, of net? Ja, echt een voetbalbrein. Maar ja, naar voren en naar achter en skoppen met de bal, hè? Ja, dat hoort erbij bij waterpolo. Ja. Nou, mooi dat... Oh, maar wacht eens even. Ik zeg, wat is er in jouw broekje nou? Het is een Umbro broekje. Maar ik zie er wat beweging, maar ja. Ja, even kijken, het beweegt wat. Hé, er beweegt wat. Ja, mag ik eens even... Ja, maar ja, je weet, ik ben een widow. Dat met 4 wielingen is mijn man stond. En ik dacht van, nou, ik kom me een beetje bekend voor, maar wie is het nou echt Dit is echt een voetbalzwabber. Ja, mag ik eens even 4 los aan? Nou, dit is de naastenliefde buurvrouw. Ik zeg, neem maar even ter hand buurvrouw. Nou, dat komt weer bekend voor. Die van mijn man weer een stuk liefster altijd. Ja, maar ja, dat is geen topvoetballer buurvrouw. Nee. Hij zit ik weet niet bij uw stoerbureau, ik weet niet meer. Ja, nou, dat, Oh, buurvrouw, lekker. We gaan er even goed tegenaan. Oh, die buurvrouw. Lekker. Oh, buurvrouw, ja. Nou, dat smaakt het best. Als ik er even in bied heb. Oh, schijt bij het mondje, buurvrouw. Oh, buurvrouw. Wat doe je nou? Ik kom weg met die naastenliefde buurvrouw. Je bekijkt het maar. Godverdomme. Maar, ga er vandoor. Maar, Oud wijf. nou, wat is het nou?